sammel squalplaten. Ja, Waarom? omdat ik geïnteresseerd ben in historie, in geschiedenis. Vind ik altijd mooi. Ik vind met name de kleuren allemaal prachtig en ik vind de geschiedenissen vind ik mooi. En ook de geschiedenissen die erachter zitten, want iedere schoolplaat zit een geschiedenis achter. En ik heb ze dus allemaal van Isings, van de historische platen van Isings. Dit is dus de bekende plaat van het behouden huis op Nova Zembla. 1597 vertrokken ze om de route naar Indië via de noordkant te vinden. Ze liepen in september van dat jaar vast in het ijs. En toen uiteindelijk konden ze niet verder komen. En toen hebben ze dus van allerlei wrakhout, afkomstig van de Russische rivieren, hebben ze het behouden huis gebouwd. Dat zie je dus hier. Maar Isings die maakte er ook heel veel studie van. Dus met andere woorden, hij ging echt kijken van welke tijd speelde het, wat voor schoeisel hadden de mensen toen de tijd, wat voor kleding hadden ze toen aan. Dus eerst een hoop studeren, soms maandenlang, en dan pas maakte hij de schoolplaat. Het is een beetje een Friese plaat. Dit is namelijk de Noormannen voor Dorestad. Dorestad was de meest zuidelijk gelegen Friese stad. Lag op de plaats van Wijk bij Duurstede. Dus Duurstede heette dat Dorestad. En die is dus diverse keren bezocht door de Noormannen. En die hebben daar dus de boel platgebrand. En heel veel schatten meegenomen. En hier zie je dus in feite de leider van het hele gebeuren. Met een groot schild en een speciale sleutel heb je hier. Waarin je kunt zien dat hij dus een waardig persoon is. En op de achtergrond zie je dus in feite de stad in brand staan. En daar heb je ook de Bart die daar nog staat. De man die voor de muziek zorgde tijdens de oefening. Nou, dan hebben we hier, ik ga maar even door. Dit is natuurlijk alweer een heel wat jaartjes later. En dit is Willem van Oranje, die tezamen onder andere met Egmond en Hoorn, die dus hier zitten, pleit voor Margaretha van Parma, die dus landvoogd is op dat moment, om in feite toch ook meer geestelijke vrijheid voor de mensen te pleiten. Nou, je ziet wel aan het gezicht, ze heeft ook last van jicht op dat moment. Ze zit op een gegeven moment daar een beetje veel te kijken. En hij heeft een gloedvol betoog om met name dus de lasten die worden opgelegd aan de bevolking om die te verlichten. Nou, fascinerend deze platen jou enorm. Ja. Maar je bent net een oud squalmaster, je bent een oud burgermaster. Ja, dat klopt. Ja. Die kunnen ook geschiedenissen vertellen. En dan hier, en dit is een van de eerste schoolplaten van Isings. En dit is uiteindelijk de Dam in Amsterdam. Nou, hier zie je dus toenmalig twee oud-collega's van me, twee burgemeesters, de heren Tulp en de Graaf. Die lopen daar. En daarachteraan daar zie je een ambtenaar met de boeken, met de stukken lopen. En toen de tijd had gelukkig een burgemeester nog wel veel aanzien. Want je ziet dus hier iemand die buigt voor de beide burgemeesters. De boel is hier fuseerd. Ja. Dus Verwerdere Deel is nou Verwerdere Deel is overleden. onderdeel van wat eerst Friesland worden. Ja. Is het leven stil na je pensioen? Het is wel wennen. Dat zeg ik heel eerlijk. En ik had ook toen de tijd gemeld dat ik wel door wilde gaan, ja. Dit is de bekende slag bij Nieuwpoort. Daar heeft iedereen denk ik wel eens van gehoord. En wanneer weer die? Die was in 1600 was die. Het lijkt er heel lang op dat Maurits, die dus hier ziet. Hier zie je Maurits. Hier, dit is Maurits. En dit is Frederik Hendrik. Die is er nog maar 16 jaar. Die zit er achteraan. Dat ze de slag gaan verliezen. Maar in feite zijn dan de Spanjaarden moe gestreden. En dan heeft dus Maurits, die heeft dus nog de ruiterbrigade, dus de cavalerie om het zo maar te zeggen, heeft hij achter de hand gehouden. En die komen eraan stormen. En daardoor winnen ze uiteindelijk de slag. Nou, misschien kun je van burgermaster toch nog squalmaster worden. Wie zal het zeggen, blijf ik toch nog meester.